Goedenavond, dames en heren, daar op de uitrekking van de Wabliefprijs. Om te beginnen, ja, ik heb een ontstoken ooglid. Daar. Ik dacht, ik benoem het eventjes, dan is het van de baan. Ik heb nu twee helften. Eén helft is fris en helder. En de andere is overslapen en bekaterd. Maar, dankjewel voor de Wabliefprijs. Ik ben werkelijk vereerd, zeker als ik zie in welke rij ik nu mag staan met de vorige winnaars. Dat is toch heel schoon volk om bij te vertoeven. En zeker ook als ik kijk naar de twee andere genomineerden van dit jaar op de shortlist. Leerkrachten die heldere taal gebruiken in de klas, dat is essentieel. Dat is van goud waarde. Zoveel mensen zullen hun passies en hun interesses die ze later in het leven tot volle bloei brengen, die krijgen die mee op de schoolbanken. En dat je dan als leerkracht met het juiste taalgebruik de juiste personen bereikt, dat is gewoon essentieel om mensen echt te begeesteren en die passie los te krijgen en de interesse voor die onderwerpen. En project Kruid in de rechtbank. Ik kijk zelf heel graag naar het tv-programma De Rechtbank. En dan merk je toch vaak dat er heel veel termen zijn die zeer gangbaar zijn in het gerecht, maar die voor personen die daar weinig of niet mee te maken krijgen, eigenlijk bijna onbegrijpelijk zijn. En dan kan je je wel voorstellen, als je toch eens in het gerecht komt als betrokkenen, een proces is iets wat zodanig belangrijk is voor alle betrokkenen, ja, dan is het toch wel essentieel dat daar helder gepraat wordt en dat je weet wat daar gebeurt en niet dat je opeens niet meer kan volgen omdat de termen gewoon vakterminologie zijn en je dus niet weet waarover het gaat. Dus project Kruid, ik had het trouwens pas door toen ik het las. Kruid, gerecht, het kruiden van het gerecht. Fantastische vondst. Goed, laat ons er samen voor blijven gaan, zou ik zeggen. Hè, voor helder taalgebruik waarmee we iedereen kunnen bereiken. Want uiteindelijk met een soort geconstrueerde, exuberante eloquentie bevredigt men toch vooral een geïnternaliseerde versie van het eigen zelfbeeld zonder daarmee de beoogde concrete maatschappelijke bewerkstellingen te realiseren naar de toekomst toe. En nu ga ik zwijgen voordat ze hem terug afpakken.